Hallo, mijn naam is Bum van Willigen. Ik ben de ontwerper van het spel Balance Duels. Het spel combineert strategie, durf en geluk. Het kan gespeeld worden door 2, 3 en 4 spelers van ongeveer 7, 8 jaar en volwassenen. In het begin van het spel staat de balans op tafel tussen de spelers met lege pionhouders. Het startveld is het hele veld aan de rechterkant van de balansbrug. Het finishveld is aan de linkerkant van de balansbrug. In het startveld zijn de pionhouders genummerd van 1 tot en met 7. Ik ga je nu de spelregels uitleggen voor het spel 1 tegen 1. De spelers krijgen dan 6 pionnen, bijvoorbeeld 6 rode pionnen en 6 grote blauwe pionnen en de rest kan even weg. Het doel van het spel is als eerste je 6 pionnen over te brengen van het startveld rechts naar het finishveld links zonder dat de balans omslaat. Elke speler krijgt een dobbelsteen en rood mag beginnen. Rood gooit met 1 dobbelsteen en gooit 6. Hij plaatst in zijn startveld aan de rechterkant van de balansbrug een pion in pionhouder 6. Dan is blauw aan de beurt. Blauw gooit met een dobbelsteen en plaatst een pion in pionhouder 3 in zijn startveld. Vervolgens gooit rood opnieuw met 1 dobbelsteen en heeft nu 3 mogelijkheden. Mogelijkheid 1 is een pion van de tafel in de balans plaatsen in pionhouder 1. Dat kan. Tweede mogelijkheid, hij zou ook een pion die al in de balans staat richting finish kunnen verplaatsen. 1 plaats verder. Dat kan ook. De derde mogelijkheid is, als rood bang is dat bij elke set die hij doet de balans omslaat, dan mag hij passen. Dat wil zeggen, zijn beurt overslaan. Maar pas op, passen mag je niet 2 keer achter elkaar. Bij je volgende beurt moet hij spelen, ook als de balans daardoor omslaat en hij de partij verliest. Ik laat je nu 3 spelsituaties zien. Het kan gebeuren tijdens het spel dat je nergens een lege pionhouder kunt vinden om een pion in te zetten. Rood heeft 4 gegooid en rood kan geen pion van de tafel in de balans plaatsen, want pionhouder 4 is al bezet. De pion die in pionhouder 4 staat kan geen 4 plaatsen verder lopen, want ook die pionhouder is bezet. En tenslotte, de pion die hier in zijn finishveld staat, kan ook geen 4 plaatsen lopen, want er zijn nog maar 2 plaatsen beschikbaar. Dus hij kan niet. Hij meldt in zo'n geval, ik kan niet spelen. Dat kan hij onbeperkt zeggen. Daarna is blauw aan de beurt. Dit is niet hetzelfde als passen. Nu wil rood graag spelen, maar hij kan niet spelen. Bij passen kan een speler wel spelen, maar hij wil het niet omdat hij bang is dat de balans omslaat. Ik laat je nu spelsituatie 2 zien. Rood is aan de beurt en heeft 3 gegooid. Rood wil deze pion 3 plaatsen verder zetten. Is in zijn finishveld aangekomen, maar helaas, de balans is omgeslagen. Gelukkig is er redding, want er is een spelregel die zegt het volgende. Pionnen die aangekomen zijn in het finishveld, dat zijn aanvalpionnen en die kunnen pionnen van een tegenstander uit de balans verwijderen, slaan als ze ernaast kunnen komen. Dus rood verwijdert de pion waar hij naast gekomen is en die gaan terug naar de speelvoorraad van de tegenstander en rood is gered, want de balans beweegt weer. Deze aanvalpion kan nog verder gaan in het finishveld tot het aan het einde van het veld en onderweg pionnen van zijn tegenstander uit de balans verwijderen. Slaan is niet verplicht, het mag. Aanvalpionnen zijn veilig, die kunnen nooit geslagen worden. Ik laat je nu spelsituatie 3 zien. Blauw is aan de beurt en blauw heeft 1 gegooid. Blauw gaat deze pion 1 plaatsje verder zetten naast een aanvalpion. Dat kan hij rustig doen zonder geslagen te worden, want het is geen actie van de aanvalpion. Aan het einde van het spel mogen de spelers de posities in het finishveld vrij kiezen. Bijvoorbeeld, rood heeft 3 geworpen en zet zijn pion in deze pionhouder
heeft alle 6 aan deze kant staan en is de winnaar van het spel. Winnaar van Balance Duels 1 tegen 1 is de speler die als eerste zijn 6 pionnen van het startveld naar het finishveld heeft gebracht zonder balansomslag. Of de speler die overblijft als zijn tegenstander balans heeft laten omslaan. Je kunt de nieuwste spelregels, de teamspelregels en de verkorte spelregels downloaden via mijn website www.balancegames.nl. Veel plezier met het pionnengevecht!